Vandaag gaan we een zwart-wit foto inkleuren. En dat begint uiteraard bij een zwart-wit foto. Is het veel werk? Ja, dit is heel veel werk. Het hoeft niet moeilijk te zijn, maar het is gewoon veel. Uh, bijvoorbeeld, de auto moet een kleur hebben, de velgen, het gras in de achtergrond, het gras in de voorgrond, de struik, de knipperlichten, uh, um, Verzin het maar. Uh, kun je nagaan als je een compleet straatbeeld hebt met daarin mensen. Dan is het gewoon heel veel werk. Nou, wat doen we? We gaan hier allemaal kleuren overheen leggen. Alles wat een eigen kleur krijgt, eh, krijgt ook een eigen laag. En we gaan dan in een laagmasker bepalen wat er wel en wat er niet aan staat van die kleurlaag. We beginnen met een volle kleur. En we zetten, we klikken gewoon op OK. En we zetten de dekkingsmodus op Bedekken. Nou, je ziet wat er gebeurt. Heel de foto wordt namelijk geel. En als we een andere kleur selecteren. Ik noem maar wat, dan wordt hij bijvoorbeeld groen. De bedoeling is dat we bijvoorbeeld alleen de auto deze kleur geven. Daardoor selecteer ik het laagmasker wat bij mijn aanpassingslaag komt en druk ik op Ctrl-I om het om te keren. En vervolgens ga ik inzoomen en met een vrij zachte kwast gaan we vervolgens aan de slag. En op deze manier ga ik alles wat. Geel moet zijn, ook daadwerkelijk geel kleuren. Maak je niet druk als je er overheen gaat, als je namelijk met zwart verst, dan maak je het zo weer ongedaan. Ik ga hier een klein stukje sneller doorheen, anders moet je gewoon wachten totdat ik klaar ben, en dat duurt wel erg lang. Nou, ik heb zo snel even de contouren gedaan. En als ik nu met Alt op het laagmasker klik, dan zie ik alleen het masker. Vervolgens pak ik een iets hardere kwast en ga ik gewoon eventjes langs de zachte randen. En op die manier maak ik een mooie scheiding dadelijk tussen het zwart en het wit en kan ik dat met het emmertje in één keer opvullen. Ook hier ga ik weer een klein beetje rapper doorheen. En tot slot vullen we met een emmertje het laatste stuk. Met wit. En hebben we in ieder geval al een gele body. Als ik nu op mijn dode gemak alles ga doen, dan wordt dit een heel saai filmpje. Dus uh, ik ben je al een klein beetje voor geweest. Ik wil nog één probleem met je aanstippen. Dat zijn bijvoorbeeld de velgen. Als ik die bijvoorbeeld rood wil hebben. Ik ga opnieuw naar volle kleur. Ik selecteer een tint rood. Deze bijvoorbeeld. En ik zet de laag op bedekken. Ik keer het masker om. En als ik nou bijvoorbeeld oh. inzoom op de velgen en ik zou ze wit maken in het laagmasker, waardoor je rode velgen krijgt, dan zie je eigenlijk dat de velgen te licht zijn voor mijn smaak. Nou, dat is ook vrij eenvoudig op te lossen. Belangrijk is wel dat we ze eerst allemaal even Netjes wit maken en dan kunnen we dadelijk met een nieuwe aanpassingslaag, precies op dit filter kunnen we het netjes donkerder maken. Want je ziet dat ze in de hele lichte stukken, in de schaduw valt het wel mee, maar in de hele lichte stukken ogen ze een beetje roze. En dat komt omdat ze eigenlijk gewoon van oorsprong wit waren. Maar ik wil ze een kleurtje geven. En omdat ze wit waren en vol in de zon stonden, worden ze gewoon erg licht. En is bedekken eigenlijk een beetje lastig. Nou, dit zijn roze velgen, vind ik niet zo mooi. Ik wil ze donkerder hebben. Dus ik selecteer een nieuwe aanpassingslaag bovenop degene waar ik het effect wil hebben. En ik trek hem bijvoorbeeld gewoon eens omlaag. Vervolgens zeg ik met de rechtermuisknop: een uitknipmasker maken. En dan hanteert hij het verschil of hanteert hij de laag eronder. En als je nou aanpassingen maakt dan gebeurt dat alleen in die laag. En daarbovenop zou je dan nog heen kunnen gooien. Ik noem al wat kleurtoon en verzadiging. En zo kun je ook nog kleine aanpassingen maken. Goed, zo kun je dus je hele foto doorlopen. Um, dat gaan we niet doen, dat is veel werk. Ik was je al een keer voor. Nou, dit is bijvoorbeeld wat ik ervan gemaakt heb: een andere foto. Ik heb de velgen wit gelaten. Um, de auto bruin, maar vergeet ook niet de kleine dingetjes zoals de knipperlichten. Um, en uh, ik heb het gras bijvoorbeeld verschillende tinten gegeven. Ik heb een bomen uh, iets donkerder gemaakt. Uh, de achtergrond ook nog iets donkerder dan het gras ervoor. En vervolgens kun je gewoon helemaal losgaan, want als je bijvoorbeeld bedenkt dat je het ook een camouflagepatroon kunt geven, dan krijg je alweer iets heel anders.